Wij zijn Cook Vincent. We komen uit Utrecht. We noemen het akoestische indie folk. Ik was gewoon, toen ik net van huis was, 3 jaar geleden, was ik over de geschiedenis tussen Nederland en Engeland aan het lezen. En Cook Vincent, dat zijn zandbanken naast de Engelse kust. En dat is de eerste plek waar de Nederlandse-Engelse oorlog voor zeevaart begon. En ik vond dat gewoon interessant. En ik zag de naam en ik dacht, dat is op zich wel mooi voor een folkband. Destijds worden mensen van folkachtige muziek gaan maken. En zo is het gebleven. De oorsprong eigenlijk. Dat is de oorsprong, ja. Maar we hebben daar nog niet gespeeld. Dus misschien in de toekomst mogen we ook op Cook Vincent spelen. Maar nu beginnen wij echt samen te zijn. En dan wordt het echt veel leuker, want dan hebben we iedereen heeft zoveel ideeën. En dat is veel leuker. Het is nooit dat we zeggen van nu gaan we een vrolijk nummer maken. Nee. Dat is niet waar. We zeggen het wel heel vaak. We zeggen we moeten harder gaan spelen. Dat zeg jij altijd. Ja, met een of andere rustige wordt het weer. Ik wil heel graag zware muziek maken, maar het lukt dat nooit. Nee. Ja. Dus. We hebben nu 3 keer in Groningen gespeeld en ja, het is altijd leuk in Groningen. Mensen komen altijd kijken en de sfeer is altijd geweldig. Ja. Wat we willen is eigenlijk alles zoveel mogelijk zelf doen. Dus zelf de cd's maken, zelf de opnames maken, zodat zoveel mogelijk in onze hand is en dat er weinig meer gespeeld wordt. Waarom vinden jullie het zo belangrijk om alles zelf te doen? Geld? Geld zeker, ja. Maar we hebben altijd funkmuziek, ik heb altijd funkmuziek gespeeld en ik ben altijd gewend aan alles zelf doen. En als je dat doet, kan je band beter helpen, vind ik. Als iemand anders iets aan het doen is, dan kan het heel vaak misgaan. We hebben ook het idee dat de muziekwereld of de muziekindustrie tegenwoordig zo ingericht is dat mensen elkaar helpen. Als je het hebt over een soort einddoel of zo, dan zou het te gek zijn om met muziek je geld te kunnen verdienen, zodat je rond kan komen en je brood kan beleggen.